Wetenschappers van de Radboud Universiteit in Nijmegen zijn er voor het eerst ingeslaagd burn-out aan te tonen in de hersenen van patiënten. Zo blijken proefpersonen met een burn-out zich aantoonbaar mentaal minder te kunnen inspannen. Een doorbraak, want burn-out wordt niet in alle landen als officiële aandoening erkend. Bovendien biedt het mogelijkheden voor betere behandelmethodes. Wat gebeurt er precies in de hersenen van iemand die een burn-out heeft? De Nijmeegse onderzoeker Martijn Arns deed testen met 26 proefpersonen. 13 met een burn-out en 13 zonder. De mensen die meededen aan het onderzoek moesten 7 minuten lang naar piepjes luisteren. Op het moment dat ze een afwijkend piepje hoorden, moesten ze op een knopje drukken. Wat was nou het verschil tussen mensen met een burn-out en zonder een burn-out? Nou, mensen zonder een burn-out, zoals jij en ik, ga ik even vanuit, die leren die taak heel makkelijk te automatiseren. Het is een hele saaie, lange taak. En na een paar keer gedrukt te hebben, automatiseer je dat. En zit je te drukken op de automatische piloot. En het overschakelen naar die automatische piloot, dat gebeurt bij burn-out niet. Dus die patiënten die blijven continu onder bewuste controle drukken op die knopjes. En een leven zonder automatische piloot is dodelijk vermoeiend en veroorzaakt na verloop van tijd uitputtingsverschijnselen. In Nederland heeft 4% van het ziekteverzuim op het werk te maken met burn-out. Van die groep blijft de helft lang thuis of komt nooit meer terug op het oude werkniveau. Nu burn-out in de hersenen waarneembaar is, kunnen er betere behandelmethodes worden ontwikkeld. Dit geeft belangrijke informatie over het mogelijke werkingsmechanisme. Wat is er nou mis in het brein bij burn-out? En dat kan weer een goed aanknopingspunt zijn voor verder onderzoek naar nieuwe behandelingen of het verbeteren van behandelingen. Burn-out werd tot nu toe niet overal ter wereld als officiële aandoening erkend. In de Verenigde Staten bijvoorbeeld bestaat burn-out officieel niet. In Nederland wel.